ben hier in de Mozes en Aaronkerk in Amsterdam. Hier is een event aan de gang over religie en internet, georganiseerd door zinzoekers.nl. Wat doen zinzoekers hier? Waarvoor komen ze? En waar houden ze zich mee bezig? Ik studeer communicatie in Ede en ik ben op dit moment op een stageplek bezig bij de AGV. En vanuit daaruit ben ik eigenlijk aan het kijken hoe een christelijke organisatie zich kan profileren op het social network. En daarvoor ben ik hier gekomen. Wie van u heeft een web? Dus virtueel contact was echt contact. Wie van u zit op Twitter? Ik zit er in 3 accounts op Twitter. Dan is zingeving eigenlijk een verpakt verhaal wat in allerlei andere dingen terugkomt. Oké, ik zou even verder met de naam volgen. Ik vind het, ik baal daar een beetje van. Dat is, hoe pak je de jongeren zin zo? Heel erg lastig om. Kennelijk, je moet het zelf ervaren en dan voel je de kracht en dan is het ineens een steen. Wat je net gaf van zeg maar 800 reacties waarvan dan enkele honderden gewoon de honden geen brood van rusten en die gewoon aantoonbaar strafrechtelijk fout zijn. Het is een dilemma wat ik zelf ervaar in elk geval. Want aan de ene kant heb je een website en die wil je bij de mensen krijgen. En aan de andere kant heb je mensen die op zoek zijn, maar zijn ze wel op zoek naar jouw website? Jij hebt gedacht van bij de mobiel is geen applicatie, is gewoon een mobiele website. Ja, ik heb studenten die doen de meest interessante dingen. Bijvoorbeeld een student die onderzoek heeft gedaan in World of Warcraft. Om te kijken wat voor magische elementen daar nou in zitten. Ik kan het over via de officiële conventies, zoals daar zo zelf bij de voorloper van Spirit 24 een videobrief gemaakt van mijn pelgrimstocht en daarna ook reportages. Ik heb inmiddels bij Sintra in België een opleiding gevolgd als videorealisator en kan nu zelfstandig filmpjes maken. Nu herken ik u, u bent de zingende pelgrim die we net zagen. Ja. Ja, ik ben van alles en nog wat en ik maak hier een klein filmpje van. Marketing doe ik via het internet. Ik heb besloten om al mijn marketing via het internet te doen. Waarom niet zo weer? Ik vind helemaal geen geld in te verdienen. Ik vind het alleen maar leuk om groepen, want ik heb een groep Elvis Gospel Believers opgericht. Dat was mijn eerste groepje. 29 mensen over de hele wereld. Ik ken elkaar niet, maar we delen items over Elvis Gospels. Thank you.
vond het een zeer belangrijk event. Internet is niet meer weg te denken bij religie. En je daarvan bewust zijn is een zeer goede zaak. We'll be right back.